Dit is het Nyunsu Fusranang. Suriname behoudt hoogste waardering in strijd tegen mensenhandel. President Simons ontvangt geloofsbrieven van 3 nieuwe ambassadeurs. Ondernemer Karan Chablani geliquideerd. 3 mannen in verzekering gesteld in zaak liquidatie Karan Chablani. China schenkt Suriname 16 ambulances ter versterking van medische noodhulp. Hoge beroepszaak Pikin Saron wordt 4 november hervat. Ontevredenheid bij ESAF. Beslag gelegd op Sabaku Village. NDP voert druk op om ontslag procureur-generaal. Juridische basis ontbreekt, politieke spanning loopt op. Ruim 900 rechtszaken tegen GBB op de rol. BBS'ers zijn ingezet om de orde te handhaven bij Waterkant. Opening Radisson Hotel in Paramaribo. Matawai Gezag verbiedt Zoon van Brunswijk activiteiten in goudgebied Kamp 21. Interne machtsstrijd verdeelt NDP. Simons onder vuur bij herdenking Bouterse. Asset vindt Simons daadkrachtig in optreden rond gratieverzoek. Rishanu Santokki, geen ambtenaar meer van BIS, wordt mogelijk gedeporteerd, aldus Bauva. Staatsolie bereidt nieuwe offshore-contracten voor met 3 onbekende internationale partners. Suriname gekozen in bestuur van Grulak. Suriname heeft zijn Tier 1 status behouden in het jaarlijkse Trafficking in Persons Report van het Amerikaanse ministerie van Buitenlandse Zaken. Deze hoogste klassificatie betekent dat het land voldoet aan de internationale minimumnormen in de strijd tegen mensenhandel. Volgens de Amerikaanse ambassade weerspiegelt de status de vooruitgang van het afgelopen jaar. Meer veroordelingen van mensenhandelaren, automatische juridische en medische hulp voor slachtoffers en versterkte samenwerking met internationale partners. Tegelijkertijd wijst de ambassade op blijvende uitdagingen. Zo moet Suriname meer investeren in anti-mensenhandelprogramma's, betere training bieden aan rechters en opsporingsdiensten en slachtoffers, vooral migranten, actiever identificeren en beschermen. De Verenigde Staten benadrukken dat zij de samenwerking met Suriname blijven ondersteunen. Deze stappen tonen aan dat Suriname vastberaden is de hoogste standaarden te hanteren bij de bescherming van kwetsbare groepen, aldus de ambassade. President Jennifer Simons heeft geloofsbrieven in ontvangst genomen van nieuwe diplomatieke vertegenwoordigers. De geloofsbrieven werden aangeboden door Ellen de Geest, niet-residerend ambassadeur van het Koninkrijk België, Ernesto Torres Pereira, niet-residerend ambassadeur van de Dominicaanse Republiek, en Luca Pierantoni, afgevaardigde van de Europese Unie, EU. De president werd bij de ontvangst vergezeld door minister Melvin Bauva van Buitenlandse Zaken, Internationale Samenwerking en Handel. Tijdens de afzonderlijke ontmoetingen werd van gedachten gewisseld over de bestaande bilaterale betrekkingen en de mogelijkheden om de samenwerking verder te versterken. Ambassadeur De Geest benadrukte het belang van het verdiepen van de samenwerking tussen België en Suriname, met name op het gebied van onderwijs, academische uitwisseling en toerisme. Zij sprak haar waardering uit voor de duurzame relatie tussen beide landen en onderstreepte de wens om deze verder uit te bouwen. De vertegenwoordiger van de Dominicaanse Republiek, Torres Pereira, gaf aan veel potentieel te zien in de samenwerking met Suriname. Volgens hem kunnen beide landen nauwer samenwerken op terreinen als toerisme, landbouw en onderwijs. Hij kondigde plannen aan om te werken aan een rechtstreekse luchtverbinding tussen Suriname en de Dominicaanse Republiek, wat volgens hem de handel, investeringen en culturele uitwisseling ten goede zal komen. Daarbij benadrukte hij dat projecten gericht moeten blijven op de betrokkenheid van de Surinaamse bevolking. Namens de Europese Unie onderstreepte Pierantoni de langdurige vriendschapsband tussen Suriname en de EU, gebaseerd op democratie, mensenrechten en duurzaamheid. Hij wees op nieuwe mogelijkheden voor samenwerking binnen de Global Gateway, een initiatief van de EU dat investeringen in groene infrastructuur en duurzame groei in partnerlanden stimuleert. Volgens hem biedt het programma kansen om de samenwerking tussen Suriname en de EU te verdiepen, vooral op het gebied van duurzame ontwikkeling, bosbescherming en ondernemerschap. Ondernemer Karan Chablani is vrijdagmiddag 24 oktober 2025 aan de Emilaan doodgeschoten. Het schietincident, dat alle kenmerken draagt van een gerichte afrekening, vindt plaats op een moment waarop de zakenman verwikkeld was in een lopende strafzaak wegens witwassen.
Chablani werd rond 2:30 in de middag onder vuur genomen toen hij uitstapte bij een woning. Uit een voorbijrijdende Toyota Raktis werden op korte afstand meerdere kogels op hem afgevuurd. De dader of daders reden direct daarna weg. Het slachtoffer zakte na enkele stappen in elkaar en werd met spoed naar de spoedeisende hulp vervoerd, maar overleed onderweg aan zijn verwondingen. De afdeling kapitale delicten, KD, die belast is met het onderzoek in de zaak, waarbij de 43-jarige KC in de voormiddag van vrijdag 24 oktober 2025 dodelijk is geraakt bij een drive-by shooting op een adres aan de Emielaan, stelt alles in het werk de mogelijke verdachte spoedig aan te houden. Uit het onderzoek van kapitale delicten, KD, is gebleken dat het voertuig waarmee de daders zich verplaatsten een grijs gelakte Toyota Raktis betreft. Dit voertuig is gehuurd bij een autoverhuurbedrijf in Paramaribo. Daarnaast wordt ene mijnheer AL door de politie opgespoord voor verhoor in verband met betrokkenheid in deze zaak. Het Korps Politie Suriname doet verder een dringend beroep op een ieder die meer informatie heeft over dit incident, de verdachte of de locatie waar het genoemde voertuig zich bevindt, om contact op te nemen met de politie. Daarnaast mogen getuigen of personen met informatie zich melden bij de dichtstbijzijnde politiepost of bellen met het command center op het algemene politienummer 115. De ondernemer was al geruime tijd onderwerp van onderzoek door justitie. In januari vorig jaar werd hij aangehouden op verdenking van overtreding van de wet money laundering. Na het openen van een gerechtelijk vooronderzoek, GVO, werden getuigen gehoord, waarna de rechtercommissaris het onderzoek afsloot. Chablani, die werd bijgestaan door advocaten Merwin Dubois en Benito Pic, voerde een felle juridische strijd. Zijn raadslieden dienden eerder dit jaar een wrakingsverzoek in tegen kantonrechter Maitri Kuldeep Singh vanwege een objectieve vrees voor partijdigheid. De rechter had eerder een verweer van de verdediging verworpen, maar werd vervolgens opnieuw belast met de inhoudelijke behandeling van de zaak. Deze juridische strijd werpt nu een schaduw over het onderzoek naar zijn dood. Een samengesteld interventieteam van het Korps Politie Suriname heeft zaterdag 25 oktober 2025 3 mannen aangehouden in verband met de liquidatie van de 45-jarige ondernemer Karan Chablani. Het gaat om Denzel B., Lorenzo B. en Lordencio W. die broers van elkaar zouden zijn. Volgens politiebronnen is Lorenzo B. een oud-bekende van de politie. Hij kwam niet zo lang geleden vrij na het uitzitten van een gevangenisstraf van 7 jaar. Van de voortvluchtige Anthony Loswijk ontbreekt nog elk spoor. Loswijk had het voertuig dat vermoedelijk bij de schietpartij is gebruikt, een grijze Toyota Raktis, gehuurd bij een autoverhuurbedrijf. De Surinaamse politie zet het onderzoek voort en werkt intensief aan de opsporing en aanhouding van de schutter en overige verdachten in deze zaak. Suriname ontvangt 16 nieuwe ambulances van de Volksrepubliek China ter versterking van de acute medische dienstverlening in het land. De donatie is vastgelegd in een overeenkomst die op donderdag 23 oktober 2025 werd ondertekend door minister Melvin Bouva, Buitenlandse Zaken, Internationale Handel en Samenwerking en de Chinese ambassadeur Lin Ji. De ambulances moeten bijdragen aan snellere en efficiëntere noodhulp in heel Suriname, vooral in situaties waarin directe medische interventie van levensbelang is. Volgens minister Bouva onderstreept deze bijdrage de voortdurende solidariteit van China met de ontwikkeling van Suriname. Ambassadeur Lin Ji benadrukte dat de schenking niet alleen praktisch is, maar ook symbool staat voor het beschermen van levens en het versterken van veerkracht. De voertuigen zullen na afronding van de logistieke en technische voorbereidingen officieel worden overgedragen. De overeenkomst bevestigt opnieuw de nauwe en duurzame samenwerking tussen beide landen, gebaseerd op wederzijds respect en gedeelde ontwikkelingsdoelen. De hoge beroepszaak Pikin Saron wordt op 4 november 2025 hervat. Dan zullen 4 van de 15 getuigen die de advocaten hebben op de lijst hebben geplaatst worden gehoord. Dinsdag zijn 3 getuigen aan het woord gekomen. JA, JH, GZ, RM en MW worden vervolgd voor misdrijven gepleegd te Pikin Saron.
De advocaten van de verdachten vroegen om invrijheidstelling van hun cliënten. Zij stelden dat de mannen ten onrechte zijn veroordeeld, dat er geen sprake zou zijn van vluchtgevaar en dat zij geen strafbare feiten zouden hebben gepleegd. Het Hof wees dit verzoek af omdat er nog altijd sprake is van ernstige bezwaren tegen de verdachten en het getuigenverhoor nog niet is afgerond. Het inheems platform Eenheid Solidariteit, Alliantie en Vooruitgang, ESAV, heeft donderdag 23 oktober 2025 een petitie aangeboden aan president Jennifer Siemens met het dringende verzoek om de 5 inheemse mannen die betrokken zijn bij de Pekin Saron strafzaak onmiddellijk vrij te laten of gratie te verlenen indien zij alsnog schuldig worden bevonden. ESAV wil ook een onafhankelijk onderzoek naar de dood van Martinez Wolfjager en Ivanildo Dijksteel. Het veelbesproken woningbouwproject Sabaku Village in Paramaribo Noord is opnieuw tot stilstand gekomen, nadat er officieel beslag is gelegd op het terrein. De stap, bevestigd door het ministerie van Grondbeleid en Bosbeheer, GBB, is nogmaals het bewijs dat de problemen rond het grondbeleid verre van opgelost zijn. Het project, dat ooit bedoeld was als moderne stedelijke ontwikkeling, is in de loop der jaren uitgegroeid tot een symbool van wanbeheer en politieke bevoordeling. De toewijzing van percelen aan invloedrijke personen en organisaties met nauwe banden met machthebbers veroorzaakte al in 2022 maatschappelijke verontwaardiging en een crisis van vertrouwen in het grondbeleid. Na de publieke ophef volgden pogingen om de schade te beperken. Verschillende betrokkenen gaven percelen gedeeltelijk terug in een poging om de kwestie politiek te neutraliseren. Toch bleven de fundamenten van het project wankel. Juridische onduidelijkheid, onvolledige registratie en een gebrek aan transparantie bleven de voortgang ondermijnen. Eind 2024 leek Sabaku Village nieuw leven te worden ingeblazen met de aanleg van nutsvoorzieningen en wegen als teken van hernieuwde activiteit. De recente beslaglegging heeft die herstart echter weer stilgelegd. Over de aanleiding bestaat nog veel onduidelijkheid, maar vermoed wordt dat zowel gerechtelijke claims als mogelijke strafrechtelijke onderzoeken een rol spelen. Voor de burgers die inmiddels 1 perceel kregen toegewezen, betekent de laatste ontwikkeling opnieuw onzekerheid. De Nationale Democratische Partij, NDP, voert al geruime tijd druk op om procureur-generaal PJ Garcia Paragsing uit haar functie te zetten. Volgens goed ingevoerde bronnen zou zelfs Sergio Akiemboto, Chief of Staff op het kabinet van president Jennifer Girling Siemens, actief aan het dossier trekken. Juristen benadrukken dat er geen juridische basis bestaat voor het ontslag van de PG. Het ambt is grondwettelijk beschermd. Een procureur-generaal wordt voor het leven benoemd en kan slechts worden ontslagen of geschorst via een procedure die uitgaat van het Hof van Justitie. De regering Siemens heeft dus geen bevoegdheid om daar zelfstandig in te grijpen. Paragsing trad in 1986 in dienst bij het Openbaar Ministerie en bouwde in bijna 4 decennia een indrukwekkende loopbaan op. Na de pensionering van toenmalig PG Subhas Poonwasi benoemde president Desi Bouterse in 2014 advocaat-generaal Roy Bajnath Pandey als dienstopvolger. Paragsing, destijds hoofdofficier van justitie, volgde hem later op en werd in 2023 officieel benoemd tot procureur-generaal PG. Hoewel haar carrière nooit partijpolitiek gekleurd is geweest, wordt Paragsing in NDP-kringen tegenwoordig weggezet als VHP'er, een kwalificatie die volgens waarnemers neerkomt op etnische framing. Het idee dat iemands afkomst of vermeende politieke voorkeur een grond voor ontslag kan zijn, druist in tegen de wet en de kern van de rechtsstaat. De situatie doet denken aan eerdere pogingen tot politieke beïnvloeding, zoals in de periode rond het 8 december-proces, toen artikel 158 van de grondwet werd gebruikt om druk uit te oefenen op het vervolgingsbeleid. Ook toen werd die inmenging ongrondwettig verklaard. Constitutionele experts zien nu dezelfde tendens terugkeren. Partijpolitiek mag nooit het vervolgingsbeleid sturen.
De NDP probeert volgens insiders publieke druk te creëren door in de Nationale Assemblée, DNA, dossiers aan te kaarten die juridisch correct zijn afgehandeld, maar politiek gevoelig liggen. Ook de zogeheten zaak Bronto wordt ingezet om de PG te framen als VHPG. Opvallend is dat Parag Singh juist onder de NDP in 2018 tot hoge functies werd benoemd en zelfs werd ingezworen door toenmalig waarnemend president Ashwin Adin. Politicologen wijzen erop dat een motie van wantrouwen tegen de PG in DNA juridisch zonder effect zou zijn. De PG is immers geen minister en valt niet onder parlementaire vertrouwensregels. Zo'n motie heeft enkel symbolische waarde en benadrukt vooral het politieke karakter van de aanval. De kern van de kwestie blijft helder. Het Openbaar Ministerie moet onafhankelijk kunnen functioneren. Pogingen om de procureur-generaal via politieke druk of framing te ondermijnen, tasten de rechtsstaat aan en schaden het vertrouwen in lopende onderzoeken. Wie werkelijk zegt de wet te respecteren, hoort de PG niet te bestrijden met frames en partijbelang, maar met feiten en recht. Er staan maar liefst 900 rechtszaken tegen het ministerie van Grondbeleid en Bosbeheer, GBB, op de rol. Minister Stanley Suropaviro zegt dat dit de staat miljoenen kost. Hij kan nog geen inschatting maken van de totale kosten voor de staat, gezien de rente in veel gevallen behoorlijk oploopt. Eerder dit jaar maakte de toenmalige onderminister op GBB, Sio Ramsukul, al gewag van de dwangsommen tegen de staat. De inkomsten uit grondconversie moesten toen worden uitgegeven om deze te voldoen. Op dit ministerie wordt ook onderzoek gedaan naar misstanden. Zo zijn gronden dubbel uitgegeven, waardoor burgers zijn benadeeld. Hierover wil Suropaviro niet veel kwijt, omdat het onderzoek nog gaande is. De districtscommissaris van Kommerwijnen heeft burgers zelfs opgeroepen om waakzaam te zijn voor percelen die dubbel zijn uitgegeven. Leden van de Beveiligings- en Bijstandsdienst BBS houden 24 uur per dag toezicht op het uitgaanscentrum aan de waterkant. Zij opereren vanuit een speciaal ingerichte post. Wie moeilijk doet kan in de problemen komen, waarschuwde Raymond Landveld, minister van Transport, Communicatie en Toerisme, TCT, vanochtend voorafgaand aan de vergadering van de Raad van Ministers RVM. Het uitgaanscentrum aan de waterkant is in het kader van het PURP-project volledig vernieuwd en gemoderniseerd. Een deel van het terrein is inmiddels opengesteld voor het publiek. Al snel na de opening bleek echter dat bezoekers niet zorgvuldig met de omgeving omgingen en regelmatig afval achterlieten. Daardoor klonk de roep om permanente bewaking steeds luider. We willen niet alleen de waterkant, maar ook andere gebieden tot toeristenzone verklaren, zodat we specifieke regels kunnen vaststellen voor toezicht en handhaving, aldus Landveld. De TCT-minister gaf verder aan dat hij samen met zijn collega van Justitie en Politie Juspol werkt aan de invoering van boetemaatregelen. Zo zou bijvoorbeeld het weggooien van afval op straat kunnen leiden tot een geldboete. Daarover moeten we nog overleg voeren met Juspol, voegde hij eraan toe. De officiële opening van het Radisson Hotel Paramaribo, RHP, aan de Domineestraat, op de locatie waar voorheen Hotel Krasnapolski was gevestigd, vond plaats op 23 oktober 2025 plaats. De opening voor gasten volgt in november op een nog aan te kondigen datum. De ontwikkeling is in handen van de Kersten Group of Companies, die het internationale hotelmerk naar Suriname haalde. In 2021 werd daarvoor een overeenkomst gesloten. Het nieuwe 4-sterrenhotel telt 126 kamers en beschikt over moderne faciliteiten, waaronder conferentie- en evenementenruimte, meerdere bars en restaurants, een fitnessruimte en een zwembad met terras. Met de opening van RHP wordt een belangrijke stap gezet in de ontwikkeling van de hotel- en toerismesector in Paramaribo. Door de combinatie van merkstandaard en uitgebreide faciliteiten ontstaat een nieuwe optie voor zowel zakelijke gasten als toeristen die de hoofdstad van Suriname bezoeken. Het traditioneel gezag van de Matawai heeft tijdens een prutu in Makater besloten dat Pascal Brunswijk, zoon van voormalig vicepresident Ronnie Brunswijk, niet langer actief mag zijn in het goudveld Kamp 21.
Het besluit van grandman Leslie Valentijn volgt op aanhoudende spanningen en vechtpartijen tussen Gaudelvers in het gebied. Volgens hoofdkapitein Wille Wilson van het dorp Wanhati was ingrijpen onvermijdelijk. Er vinden te veel vechtpartijen en ongeregeldheden plaats. We willen voorkomen dat er doden vallen. Daarom heeft de grandman besloten in te grijpen. De maatregel wordt breed gedragen binnen de Matawai-gemeenschap. Vertegenwoordigers van verschillende dorpen waren aanwezig en steunen het besluit. Pascal Brunswijk werd onlangs door de politie aangehouden na een incident in kamp 21. In augustus 2023 kwam hij ook in opspraak in verband met een vermeende zaak rond de verduistering van graafmachines ter waarde van ongeveer €250.000. Hij ontkende destijds elke betrokkenheid en verklaarde dat hij enkel de politie had geholpen bij het opsporen van het materieel. Volgens districtscommissaris Ruud Bailey is er inmiddels rust teruggekeerd in het gebied. Het besluit is genomen om de vrede te herstellen. De dorpen zullen nu bepalen hoe ze verder invulling geven aan het beheer van het gebied, aldus Bailey. Het traditioneel gezag benadrukt dat orde en veiligheid in het binnenland boven individuele belangen staan. De Krutu in Makater wordt gezien als een duidelijk signaal dat de Matawai-leiding actief blijft optreden om rust en stabiliteit te waarborgen in kamp 21. Binnen de Nationale Democratische Partij, NDP, is een openlijke machtsstrijd uitgebroken. Tijdens een bijeenkomst ter herdenking van de 80ste geboortedag van Wijlen, Daisy Bouterse is partijvoorzitter en president Jenny Siemens publiekelijk vernederd. De plechtigheid, die niet in het partijcentrum OCER plaatsvond, maar in een onafhankelijk informatiecentrum, werd het toneel van een symbolische machtsgreep door partijprominenten Ramon Abrahams, Ingrid Bouterse, Laurens Nede en Erwin Kanhai, met Ashwin Adin als potentiële sleutelfiguur. We hebben samen met Daisy gezegd dat we de verkiezingen moeten winnen om de veroordeelden van 8 december gratie te verlenen. Ik heb persoonlijk op podia en in de media aangegeven dat we de verkiezingen 25 moeten winnen om onze kameraden te bevrijden. Welnu, hebben we de verkiezingen gewonnen? Hebben we de verkiezingen gewonnen? Bouterse is in december 2024 overleden. Wat als hij nog leefde? Staat u even stil. Wat als hij nog leefde? Zou hij nog in het bos zijn? Ik persoonlijk denk dat hij op 16 juli naast Inke zou slapen. Think about it. En dan kom ik bij met punt 7. Wat gebeurt er met onze kameraden in Bomma en met de heer Dijksteel? Nogmaals, wat gebeurt er met onze kameraden in Bomma en met de heer Dijksteel? Meester Kanhai heeft een verzoek tot gratie ingediend. Het enige wat ik kan zeggen, time will tell. Laten we dat in ieder geval vasthouden. Tijdens de bijeenkomst verklaarde Siemens dat ze nu pas begrijpt waarom Daisy de besluiten nam die hij nam. De herdenking eindigde met een zichtbare vernedering. Siemens mocht niet als laatste spreken. Een gebruikelijke eer voor de partijleider. Ingrid Bouterse sloot af en probeerde de spanningen te verzachten. Siemens noemde zichzelf in haar toespraak eenzaam, een verwijzing naar haar positie in een partij die volgens haar vooral draaide om persoonlijke macht in plaats van ideologie. De NDP lijkt nu verdeeld tussen een pro-Siemens kamp, dat hervorming en continuïteit zoekt, en een boutistisch blok dat terugverlangt naar de oude hiërarchie rond Bouterse. Om te overleven zal Siemens haar leiderschap moeten versterken, afstand nemen van de Boutisten en werken aan meer charisma, zelfvertrouwen en geloofwaardigheid. Alleen zo kan zij de NDP hervormen tot een moderne partij met een ethische koers, los van de machtsstructuren die Bouterse achterliet.
Advocaat Serena Essed heeft waardering uitgesproken voor het optreden van president Jennifer Siemens rond het gratieverzoek voor de veroordeelden in het 8 december strafproces. Zij omschreef Siemens' uitspraak in één woord als daadkrachtig. Essed benadrukte dat de president zich in een lastig parket bevindt, omdat binnen de Nationale Democratische Partij, NDP, verschillende meningen bestaan over de kwestie. Volgens Essed verdient het respect dat Siemens erkent dat de rechter de hamer heeft geslagen en dat daarmee een punt is gezet achter het proces. Dat is een erkenning van de rechterlijke macht en van de gewezen vonnissen. Essed noemt het verfrissend dat een leider dit hoofdstuk nu echt wil afsluiten. Suriname heeft dat nodig. We zijn 43 jaar verder. Ik denk dat het hoog tijd is dat we verder gaan, zei Essed. De advocaat erkent wel dat er vanuit een maatschappelijk oogpunt nog werk aan de winkel is, omdat de wonden diep zijn. Meneer Rishano Santoki is geen ambtenaar meer op het ministerie. Hij is niet gedetacheerd namens Suriname en heeft naar onze rapportage verder geen enkele formele verbintenis met het ministerie en daarmee Suriname. Het enige, denk ik, is de familiaire band met de gewezen president, zei BIS-minister Melvin Bouva woensdag voor aanvang van de Raad van Ministers, RVM-vergadering. De zaak van Rishano zal zoals elk ander persoon die zonder valide documenten is aangehouden in de Verenigde Staten worden afgehandeld. Mogelijk zal hij worden gedeporteerd. En dat is gewoon voor elke persoon die zich niet aan de regels van dat land houdt. Hij heeft, begrijp ik, 2 paspoorten en daarmee waarschijnlijk ook 2 nationaliteiten. Een Nederlandse en Surinaamse. En afhankelijk van hoe de Amerikanen dat beoordelen, zal de deportatie naar één van de 2 landen zijn. Aldus Bouva. Rishano werd in 2023 aangesteld als consular agent in Miami, Verenigde Staten. Daarvoor was hij werkzaam op het kabinet van de vicepresident. Hij heeft toen over plaatsing gevraagd naar BIS, toen nog BIBIS. Rishano is voor de afgelopen verkiezingen meerdere malen in opspraak geweest voor uitspraken in diverse interviews. Onder andere richtte hij steeds een aanval op zijn vader. Staatsolie richt haar vizier op nieuwe contracten voor olie-exploratie voor de Surinaamse kust. Het staatsbedrijf wil in november al productiedelingsovereenkomsten sluiten met 3 internationale spelers. Zolang de onderhandelingen lopen, worden de namen van de bedrijven nog niet bekendgemaakt. Volgens directeur Anand Jagesar is het kabinet van de president enthousiast over de ontwikkelingen. Wel moeten eerst de juridische formaliteiten volgens de Petroleumwet worden afgerond door het ministerie van Natuurlijke Hulpbronnen, NH. De nieuwe exploratieblokken bevinden zich in kustwateren op een diepte van 30 tot 100 meter. Ter vergelijking, bij het GranMorgu-project liggen de waterdiepten tussen 500 en 1200 meter. In de media verklaarde Jagesar dat de 3 bedrijven die nu in beeld zijn, zullen werken in blok 9 en blok 10. Technisch gezien is het eenvoudiger om daar activiteiten uit te voeren, maar dat biedt nog geen garantie dat er daadwerkelijk olie aanwezig is, aldus Jagesar. De betrokken maatschappijen reageerden op een biedingsronde die eerder dit jaar werd georganiseerd. Volgens Jagesar gaat het om onbekendere gebieden, die meer geologische onzekerheden met zich meebrengen. Juist daarom vergt het meer moeite om deze blokken onder contract te krijgen, lichtte hij toe. Om investeerders tegemoet te komen is inmiddels besloten om de blokindeling te herzien en te verruimen, zodat er meer flexibiliteit ontstaat bij toekomstige exploratieactiviteiten. Suriname, vertegenwoordigd door Rabindra Parmesar, is op zaterdag 18 oktober 2025 in Genève verkozen tot vicepresident van de Group of Latin America and the Caribbean, GRULAC. Daarnaast is Aziz Kumar Gajadin namens GRULAC voorgedragen als lid van de commissie van de High Level Advisory Group on Countering Terrorism and Violent Extremism. Gajadin sluit hiermee zijn termijn van 4 jaar als president en lid van de Commissie voor Democratie en Mensenrechten af. De verkiezing van het nieuwe bestuur vond plaats in aanloop naar de 151ste Algemene Vergadering van de Interparlementaire Unie, IPU, die van 19 tot en met 23 oktober wordt gehouden in Genève.
De Surinaamse parlementaire delegatie staat onder leiding van Parme Sarr en bestaat verder uit Geneviève Jordan. De delegatie wordt ondersteund door substituut-griffier Agatha Ramdas. Griffier Ruud de Wind neemt deel aan de conferentie van griffiers ASGP. Het nieuwe GRULAC-bestuur is gekozen voor de periode oktober 2025 tot en met oktober 2027. Senator Royo Edwards uit Chili werd verkozen tot voorzitter. GRULAC fungeert als regionale groep binnen de IPU en vertegenwoordigt de parlementen van Latijns-Amerikaanse en Caribische landen. De groep speelt een belangrijke rol bij het coördineren van standpunten en strategieën van de aangesloten landen tijdens IPU-vergaderingen. Daarnaast organiseert GRULAC interne overlegmomenten voor plenaire zittingen of verkiezingen en draagt zij kandidaten voor bestuursfuncties of mandaten binnen de IPU voor. Tot de aangesloten landen behoren onder andere Suriname, Brazilië, Argentinië, Colombia, Chili, Mexico, Uruguay, Ecuador, Dominicaanse Republiek en Jamaica. Het algemene debat van de IPU richt zich dit jaar op het thema handhaving van humanitaire normen en ondersteuning van humanitaire actie in tijden van crisis. Deze bijeenkomst biedt afgevaardigden de mogelijkheid om te overleggen, standpunten uit te wisselen en gezamenlijke parlementaire initiatieven te stimuleren.